Ruik je de bosgeur? Gaaf, hé. Heel wat andere ondergrond dan in de Broekpolder. ...600 keer meer grip. Zo, kut, gaat ie? Gaat die post? Fuck. Ja, die bleef je achter die tak hier zo hangen. Dit, ketting eraf. Nou, dat doen we zo wel even. Wacht even. Is het last of gaat die? Je bleef achter dit hier zo. Verzag je aan? Ja, het gaat wel geloof ik. Ja, voor mij wel.
Ja, het is vlakbij, ja. Ja, ik denk je met je trapper of zo. Moeten we daar eens terugkijken. Oh ja, dat doet pijn. Nou, moet je even een beetje. Moet je een beetje. Nee, dat schiet ik niet op water. Staat 12. Dit staat 12 nou. Als je hier naar de overkant gaat, dan kun je zo naar Amerongen.